Zorg dat je mee kunt tellen in kwarten. Dus zachtjes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En zorg dat je een hi-hat kunt doortrappen. Minimaal in kwarten. Of als je het leuk vindt, ook in achtes. Maar ik vind kwarten, voor het begrip, is dat wel slimmer. Dan gaan we 7 concepten op loslaten, waardoor je er iets tofs van kunt maken. En daar heb ik hele mooie namen bij staan. Een aantal daarvan zijn eerlijk gezegd gewoon gejat van Jos Nikkel. Het is een beetje geïnspireerd op zijn ideeën. Alleen, ik heb het wat simpel gemaakt. Revoicing, dat is de eerste. Revoicing betekent eigenlijk dat je zo'n groepje ergens anders gaat slaan. Dan ga ik voor mezelf A tot en met D groepjes bedenken. A tot en met D vaste invullingen. A. Floor snare bass. B. Snare tom bass. C. Tom bass. D. Snare bass. Aan elkaar. 1. 2 kan, dan kan ook A, A, B, B, C, C, D, D. 2 keer op elke plek. Enzovoort. Dat is conceptje 1. Concept 2 is switch orchestration. Switch betekent gewoon van plaats wisselen. Stel dat je nou eens het onconventionele floor hi-hat zou pakken. Voor A. En je switch is dan dus hi-hat floor. Laat ik weer zeggen A, B. Als ik A, B speel, is het ding nog niet zo leuk, maar dan krijg je dit. Vind ik niet zo leuk. A, A, B, B is wel leuker. Maar het wordt gekker als je AAB pakt. Want er zijn namelijk 3 groepjes van 3. Daar zijn er 9. Dus eigenlijk duurt je patroontje 9-16 en begint weer opnieuw. Dus AAB is 2 keer open, 1 keer gekruist. 1, 2, 3. Gekker, ABB, 1 keer open, 1 keer gekruist. Je krijgt waanzinnige fills. Na verloop van tijd kun je dit gewoon doen zonder dat je nog telt of dat je denkt in AB, dan rij je gewoon. En dan kun je er van alles van maken, dit is alleen nog maar simpele invulling. 3. Ook leuk, path orchestration. Moest ik doen op de muziekschool vroeger, moest ik dit doen. Driehoekje, tweetal. Nou, als je dat hierop loslaat, rechts, links, voet. Die is cool. Als je dat met veel doet, een beetje tempo. Vet stap. Wil je het gekken? Oké. Vierkantje. Driehoekje. En zo kan je van alles bedenken. Door. Hele leuke vind ik. Doet niemand accenten leggen in dit patroon. Weer AB. Stel A. Rechterhand hard. B. Linkerhand hard. A, B, rechts hard, links hard. A, A, B, B, rechts hard, links hard, links hard. Accenten naar de toms. A, laat ik voor de gein pakken, A, A, B. Rechts hard, links hard. We'll be right back.
dat toch? Ja. Daarna, als je het over twee maten kan, is inkorten vrij makkelijk. Je kunt makkelijk. Je kunt het makkelijk inkorten als je het helemaal lang kan. Door. Tiddle kick. Bezeren verdubbelen. En als je dat kan, kun je ook weer je path orchestration. Dat doen. Of à la Vinny, linkerhand verdubbelen. Ook ver. Allemaal geinige ideeën, nog steeds rechts, links, voet. Dynamiek. Crescendo. Twee groepjes hard, twee zacht. Ga maar door. Je kunt zoveel doen al met dit. Dan hebben we nog, heb ik gewoon bedacht, subdivision tempo change. Dat slaat nergens op. Als je...